De hedendaagse creaties van architecten, dat zijn de monumenten van de toekomst. Deze maand in Limburg bouwt. Tongeren, stad in de steiger. Er staan in Tongeren heel wat nieuwe bouwprojecten op stapel. Burgemeester Patrick de Waal en schepen van ruimtelijke ordening, wonen en patrimonium, Johnny Franke, geven hun bouwvisie over de toekomst. De toekomst van Tongeren ligt een stuk in zijn verleden. Oude gebouwen, oude monumenten moeten met zorg worden behandeld en die moet je dus eigenlijk laten herleven, bij manier van spreken. De tijd kan niet blijven stilstaan. Dus ik denk dat er in een stad ook altijd ruimte moet zijn voor nieuwe, moderne, hedendaagse architectuur. Stad in de steiger Tongeren. Je leest het in het nieuwe magazine van Limburg Bouwt en op limburgbouwt.be.